Bom tarde, rádio escuta Nandi Bos de Boneiro. A ver, já Luna. Nós temos aí nos programas de deporte de maneira sempre você acostumar com ele de já Luna para já viernes. Que nós trazemos é deporte de um estilo único. Que nós não pretender com o nosso número 1, nós não pretender com o nosso número 2, tampouco nós não pretender com o nosso número 3. Ora, nós tem câmera, Bos de Boneiro, tá nos mês. Essa aqui está nos mês. Nosso estilo, nossa maneira de fazer ele, então me espera que está caindo agrado de tour, gente, de comunidade de Boneiro, tanto no Boneiro, na Corsol, Aruba e Tamulão, você está tour caminho, não está escuta e rádio que está su mês. Para sobre a nossa trecele, criollo, para tu rende tende. Essa aqui está Bos de Boneiro. Um saludo para Erika Mercera, trado incansável, per dia na enquete de rust. Nós lagi rust tranquilo, assim é bem back bom por Turcosta na seu lugar. Um saludo para Feliciano, piloto. Oi, miras Feliciano do estúdio que tá, mas chega aquela corre vai? Ela tá aí ainda, não? Desculpa, tá cansada, ela sale corre. Um saludo para Boris também, traz com nós opinião. Agora, bom, não chama Boy Boris, ele chama Boris Lubo. Assim me chama, não chama Boy, passou ainda Boy. Of não, Lobo. Assim, né? Ave também nós também entrevista também de nosso programa, ave nós temos invitado. A nossa comissária mencionar seu nome, aqui rato nós temos uma conversação com ele. Nós temos Luti Valentim, presidente da Federação de Futebol de Boneiro. Então, e tu ressonando, está escutando, tanto na Holanda, na tua parte do mundo, na Boneiro, no bairro de Antriol, no bairro de Terra Coravoral. Se é um nos avisa, Ibis Rose, e preparar, e pergunta, não, assim, não, direto, aqui rato, sim, nós está tendo linha, será um rato, aqui rato, bota chama, bota se pergunta direto na presidente da Federação de Futebol de Boneiro, que está Luti Valentim, não chama elogiar Luti, pelo bom trabalho que está assim da Federação de Futebol de Boneiro, me chama, assim, perguntas, Kerpi, passou, etei, awe. Depois de awe, tá quedando par de dias conosco, não mirei, mas nós temos que dar espaço também para seguir trabalhando. E você Rosa atende, preparar a pergunta na área papel, aqui rato por assinar, ora nós estamos conversar com Luti Valentim. Também nós que mandam um saludo, a vezes manda saludo para Gama, também para senhorita Abraham, a vezes na Topami, nós conversar ameno com nana de, não que tem um saludo também na rádio, hora de deporte. Nós que mandam um saludo, tem aqui, para Yola Emerenciana, para que te sungo conhece Yola Emerenciana, nós mandamos um saludo para também, e também para Salau Offerman, especialmente para duas pessoas aqui, de com, para nós estou para Salau de, também tem com Scarpi, me digo não é Scarpi com Kiko, eu digo comigo, com ventas, está na caminho, me digo não, me quer eu, passou broche que não avisa nada. Eu digo, não, para que tu? O vento está bem duro. Aí, nós estamos para Yola Emerenciana também, que menos só para não pareu, não só para não parte. Yola também diz comigo, tem um tempo de secura, então um tempo de sebo, baca tem sebo. Eu digo, o vento está na caminho, Shonan. O vento está na caminho, que está pendente, para sobre a Costa Grande, também só de nossa lau. Yola Emerenciana, para que tu não disse que tu linha baiawa. Pensa para que é a piscar. Passou, me di mas panta sim, passou. Me di Yola linha baiawa para que piscar. Então Yola tá bem de piscar. Que me di Shona linha na começa baiawa, que tá pendente, passou com ventas, tá bem back. Assim não di. Não tá buscando o presidente segundo mim. Não está buscando o presidente. Ok, lá nós começamos com a nossa parte de deporte. Nós temos um candidato wega. Nós começamos com softball mesmo. Softball está tremendo. E dia aqui também. Que deporte é torneio de nós que nos por. Então estava tendo wega comercial que toma lugar em fim de semana. Nós mira aqui nós aí. Afque parte comercial para Rocargo. Base pool,
den comercial, aqui na Rocargo dalan just 3-1. Nós just passa arriba score nang rápido, porque nós invitado, nós tem Dynamite de damas, a gana de Yellow Birds de just 2-3. Depois também botava da Team Wega que toma lugar no fim de semana, The Dreamers contra Challenger. Now, the Dreamers Challenger a topa Blackout Challenger. Aqui na Blackout Challenger ta gana de The Dreamers com score de 6-2. Tem Blue Jays Caballeros a dal Energizer Caballeros. No, Energizer Caballero a gana de Blue Jays Caballero 7-5. Boting também Red Sox Caballero a Blanquia Athletics Caballero 7-0. Boting La Sonrisa, essa aqui de parte Caballero também tá dal, tem que apertar. Blue Jays Caballero 10-9. Boting Crusher, Honest Dama, essa aqui de Dama nang a perde contra The Dreamers, Dama nang 5-3. Boting também Dalspat Challenger, a passa o sapato que completo riba The Dreamers Challenger 10-1. Também nós temos a Sodobo 50 plus veterano. Nós conosco 50 plus veterano. A Sodobo tá dal nós conosco. Score de 8-7. Tá basta wega tinta 30. Nanda que tá 30 riba nós é apa aqui constant. IBC Rose, é telefone guardo de chala. Me bisa IBC. Porque vamos ter tá informação de deporte tá 30 cerca nós aqui. Que me IB, mas sa danke mes nós telefone guardo de chala. Blackout Challenger tá gana de No New Friends Challenger com score de 16-2. Botem Red Sox Caballero também tá dal The Crusher Caballero com score de 10-6. Outro wega que toma lugar tá Energizer Caballero nang a gana de Nicky Boko Real Stars 18-9. Rincon Diamonds, dama nang di Rincon Adal Yellow Burst, dama nang Jesum Pachete, boting Asodobo 50 plus, den gran forma, tá dal nos com nos 50 plus, bia mais, bia que na sapato branco mesmo, Jesum panada, tura um sapato branco. Ora você mira sapato branco, nada que na ronda nem tá de nos com nos 50 plus, não tá. Esse aí te wega nang o resultado de wega nang de softball que nós tem importado durante esse semana. Nós lo bem com mais detalhe para o que trata de torneio de se nós que no sport de softball que também está tomando lugar fim de semana. Nós queda também para checar com Saragossa que está lixa Saragossa over de resultado nan de carreira nan de windsurf que estava tendo Sorobon. Nós queda dependente para esse aí também, portanto não há of den curso de semana. Outro para deporte não que ressaltado em fim de semana também tem voleibol também resulta bom den semana. Tava eu não que toma lugar den sala de voleibol. Rocargo para equipe de UPB, tem grande forma de voleibol. Na gana 2-0, den 25-0, 25-0. Entendeu que dói? Com UPB, botim YICN a enfrentar RKB. RKB a dar YICN den 3-2-1. É promessa estava a YICN a gana com score de 25-5. Depois RKB também back. Nanta gana 25-22 e de último set RKB ta gana 15-13. Botava ter outro partido de voleibol que toma lugar. Tava Eagles que topa Gryphons. Eagles ta gana Gryphons den 2 set 25-23, 25-21. Boting Rocargo a topa FMD. FMD ta bike Victoria den 2 set 25-0, 25-0. Já sabe o tinha veganang de semifinal de KDIN, sonado na sala Complejo Deportivo Jorge Nicolás, veganang começar para Chetor, veganang de final, tá toma lugar em comercial, botem RKB tá topa YICN, veganang de Federação Falcons. Falcon, tá tropa Phoenix e Eagle, tá tropa Gryphon. Isso aí tá parte de voleibol.
nós vamos com semanas para tomar contato com o Joe também, para nós vamos interessar que tá cana e que tá e ranking não também com tabaitim. So nós tá guardando esse man aqui se meu colega Ray Finis of Eddie tá tomei parte na encargo, então assim nós sigue. Outra informação que nós temos também tá tremendo tá futebol de 50 plus. Já coisa tá tem 4, já sabe tá tem 4 wega que toma lugar de 50 plus, que tá é para mim wega vai entre Terra Blanco FC Champs, tá gana aqui não para default, que score de 3 para nada. SV La Fama tá gana de SV o bom score de 2 para nada. SV Deportivo tá gana Rincon Vest também 2 para nada e último wega Riba Peru e United Vest United Vest tá perde com score de 3 para nada para via de protesto que vai dentro de parte de Arriba Peru. Sim, e este ano no momento não que tá Champs na cabeça com 29 pontos, seguir para La Fama 25 pontos. O bisa praticamente na classificar para playoff. Rincon Vets, no, Deportivo tem 21 pontos, Rincon Vets 17 pontos, Robon tem 15 pontos, Terra Blanco tem 12 pontos, Arriba Peru tem 6 pontos e Vets United tem 0 pontos. E 3 equipos não, o bisa Terra Blanco também, Deportivo, Rincon Vets, Robon, Terra Blanco, luz chiquito sim, com oportunidade de 30 den e 4 não mirando que falta 3 semanas mais para nós vai 3 semanas mais de ganhando de 50 plus também que tá zeta nós compreender que já sabe que não tem wega não pedir para wega seguir outro dia de vir na certo compromisso não familiar que lo vai ter fim de semana aqui. Durante a semana nós vamos seguir dando mais informação de parte aqui também. Interessante tá? Amanhã, Copa FFB tá continuando. Amanhã tá turno para a equipe de Ibiza Rose. ATC topa. Tá assim mesmo, não? ATC também topa. Uruguai, a equipe de Ryan Marta. Que dá com Ryan Marta no viste uniforme subir riba direita wega Ibi. Você tá bem peligroso. Assim, então já razão. Vuelta de 4 tá começar. E vuelta de 4 tá começar. Ande tá baita candela. Candela. A mim tão como tá bisa. Uau, gana bo do wega na bo do den final. Começar na gana bo por lo menos do wega na bo do final. Não quer o to stance tem lanta na new equipo aqui. Pois se não copo passa com o Menco que passa com Hulk. Shona, esse é o que nós temos. Nós passamos meia hora para nós conversar com os invitados que está lute valente, para lute sua cara de pantalla para nós mirar. Shona, nós temos lute awe. Ora se trata de a mim sim é para periodista, não, mas não consigo maquiagem tudo periodista. Vamos se zoar para botar primícia. Então, porque a notícia, vou ter que buscar, ou bom, essa, no drume guarda. Lute, bem-vindo ao nosso programa. Danke pela invitação. Vamos começar. Me tá aqui hora que me rabo de pito, torno. Mas hora, me stay por um programa passou. Nós queçar. Deporte não seguro na Boneiro que tá goza de uma corrida atualmente. Já nós usamos a palavra mundialmente no papiamento. Rani, Federação de Futebol Mundial. Rani, boa tarde. Rani, escutas, boa tarde. Vamos aqui agora com a senhora pela história de Mitei. Para dar contesta a pergunta lá. Kululi dilante. Wah, minno também mais de open ko, também direct riba certo coisa nang abinding de aire of riba media nang ado bom toque nos papel de nam so é parte de playoff de 4 ba papel de gel cava pouco dia 4 time nang tour que tem dena essa também vira sumamente interessante agora aqui nós está vai start volta de 4 com se minuto era 2 wega então depois tem break para atender que parte de seleção. Então, como isso aqui está canando? Bom, aqui está canando bom. Eu vou dar visa, volta de 4 tem break, passou seleção também training camp na Holanda, para não vai treinar, mas nós temos liga B aqui.
Então, esta vai mais tanto também para tem opinião quando de Holanda que solicitar não visto para a seleção, pero então China não vota dentro, tem que vai wak para mim. Então, esse aí está mais tanto o que está vai assim para wak que do lang, então para wak quapo me reforçar os times, so me avisa sempre, me avisa coach me nota quer sim. Como está vai buscar um do Holanda, então é um que está mais malo que um comitê aqui lá. Esse sim me não dá, se não me não permite, me avisa claramente se a mim não está permite. Ok. É um tipo polêmica de mídia, durante das voltas, onde mídia não que está sendo scarpi, que durante da seguir, o pedir cerca. Não está pensando assim, FFB luta Valentim na cabeça, FFB, mas se drei tipo profissional, de palavra que vem dilante, rueda de prensa, antoco relacionista público, para vir trazer informação, para informar, mas agora vai riba Facebook page da Federação de Futebol Brasileiro, não está tour e informação. O que te planan de FFB que parte? Bom, informação nós temos que dar informação aos membros na aceita FFB, sua primeira tarefa. Para dar informação à prensa, me quer que a prensa que sabe algo, me quer que o tele tenha as casas, nós estamos pondo para Facebook, nós estamos mandando para toda prensa, toda notícia que nós temos, nós estamos mandando para toda prensa, pero desse aí nós temos, desse aí nós mandamos para botar PR, nossa organização, nós estamos de grande aí para ter PR, me quer que não sei a fio não tem PR, que me dito com botar notícia, botar bel ponto lá, não está dando notícia, não está pondo para Facebook, ou para tudo na notícia, tem para vir moderno, sim, que me digo que tá, se é periodista tem algo que essa chama ponto, então nós está contestando. Tá cena com prensa por acercar DT com uma cine terceira de programa ando entrevistei ando 5 a autorização de FFB. Não, DT serioso mesmo, você está se trabalhando como DT, que me digo vai se pergunta riba, a mim não vai contestar nada de DT com a dor, sem também tarefa, mas dona tarefa na DT sa sunga dola e que tá assim, que me diz esse aí me tá bem que mandei nunca, o qual se me tá pondo linha lá assim, que o caminho que DT, no DT, tu rena que tá bem na FFB, nós tá pondo linha lá de qual na porcana, isso não está assim. Ok. De caso que nós treinos que está tomando lugar na Holanda, com a maioria um jogador que toma bala na Holanda. Tem algum jogador similar, 6 jogador de Bonaire que está join e outro jogador na Holanda para vai treinos que esse aqui é um motivo para o playoff de 4 para. Moak, regra também se trove que vem que tem momento, nós podemos linha na pena como se chama, se pergunta, sabe, luta bem que tem na bicicleta, bem pena na se pergunta, scarpe na luta, se luta. Moak, tá, den caso que tá abo, que mande FFV, tá, coisa é uma do Fede Club para mandar treinamento, que vende para seleção. Então, me te quer que por lá que timba uma pessoa ela mostra de diretivo so talang abay ang caminho tá nossa FV pediu um gato para vai dori no so olha essa wega sentori para perder a equipe so nossa vez para perder a equipe portanto a equipe tem 3 ou 4 gato de seleção Anteori in daarbij, ik ben in de fair. E essa é a responsabilidade de FFB que o campeonato of que tem da que o campeonato de FIFA break. So por exemplo, agora que tem FIFA break na round party mundo, tu campeonato é o ganhando a nós temos chamada, feliz tarde, bom semana, bota de aire, pergunta cortico dirigir na Luti Valentim. Randy, Luti Valentim e também Boris, feliz semana. Luti, me estava a querer essa pergunta aqui, não? Para motivo você é coisa que está doendo me manchar tanto. A participar de 2 equipos do campeonato. Jesus, ok. So, danke, Randy, como está a minha atenção. Agora que tende, 6 a classificar e 5 a KFO, na também uma Copa de FFP. Se me não roubesse lute, me quer para ajudar-me. E me quer para o papel verdade. Tanto Randy também a de transmitir e wega na dia 5 na of the FFP.
não está participando. Essa aí está promessa. De dois luti. Mas quer, para bubai com seis sunga do Holanda, mita bita tene buta bisa si buno ta meta de assunto de pero é dizer também eu busca minha busca entrar uma solução de bondo já na guta biba na Holanda ato biunga kinang paso ata corsauta si a mi quero ter um contexto de também riba é assunto aqui anto tende comporta possível que a selecionar tanto um jogador para ver uma Copa na exterior até não apresentar na treina. O que está passando? Me que tem um contexto divo. Dagi. Bom, lá kami conhece que é o último e vi que mendi botou o não está solicitando, não está precisando aqui, então privilégio é que para mim como um do Ibala, como putin chat em participando do treino para a seleção. Tá, é nabo. Se você outra bem, se você outra que está sem bem, isso aí tá abo. A mim não pouco eu não terceiro, deitei não pouco eu terceiro, isso aí tá. Por responsabilidade isso aí tá. De cada nossa mano cada para equipo mano são do bem treino. Que um dono que bem, me pouco eu não sou com ele. Que me diz aí tá, promecos que me diz. Eu te pergunto de Ibi tal etapa, Ibi babu uma bala não, de seleção de Boneiro, onde zo mar boto bai. É ador, mas tem vínculo com tem lá na baita para suela, mas estava tá de Boneiro. Se não pode participar da seleção. E tem ador, pero quem me tem com a Holanda, que me tem vai work pro. Lo que Ibi da que me andi conta bingo é seleção de Holanda. Bem Boneiro, aqui na maneira que o show está assim. Não, seleção, não, Corsol tem seleção, é uma dona que está de seleção. A nossa ainda não só tem seleção. Você não vai waka agora aqui, que me indica uma dona com a moça interesse. Para Boneiro, waka quase que me indica portar 6 ou 7 ou portar 10, 11, essa aí é dictada, decidir, está 4 bem para mim reforçar a equipe. Corsol está completo, Corsol é uma dona de seleção. Não tem nenhuma dor de Corsol de seleção, como isso. Que estão a falar na Corsol. Que me diz, essa é a diferença grande que tem. Se que nós também reforçar, aí ela é seleção, tá? Com seleção de uma dois balas lá que estão lá. E outra pergunta de evitar que a Reni não quer transmitir de FFB, de Copa FFB, ou que o FFB não quer? Tu Reni está livre para transmitir o bala. Tem de ser conosco. Ron caminho no mundo, se você tem que pagar para a transmissão, que me diz, não tenho que comprar direitos de transmissão. Se que nós temos, está livre, tu reina para vir transmitir, nós não está assim muito, que me diz, tu reina para vir transmitir. Então, é parte de transmissão mesmo também, o que me está se pergunta direto na Luti, a transmissão atualmente, FFB está sentindo, eta stroba e fanático di Ega Stadion? No, a mim daqui era que não transmissão da stroba nesse stadion, mas o stadion está echt viva e o Ega que me andi transmissão, mas também é verdade com live, pero terina gosta tá dentro stadion para mim o Ega. Mim não tá quer que seja da stroba, lá no mundo lá tá transmissão tu Ega, pero tá botar stadion aí. Bem bem aqui a seleção na Holanda, nós compreender também que FFB tem seminário junto com o KNVB na Holanda, junto que essa aqui a incluir a seleção também em viagem. Não, a seleção estava em trainingscamp, então de mês nós estamos planeando bastante dia para nós poder reunir, nós temos convênio com o KNVB, com o Ministério de VBAs, com tudo aí, então aí é que tempo para nós também vai que nós com os pontos lá, porque nós temos de overeenkomst, nós temos que conosco que, então para ter aqui chorar, então nós vai ensinar a mesa com nós e mira a realidade também, porque tem outro ponto com nós também com ele, a minha verdade como você está assim com aqui na. Parte junto com o KNVB por ter algum cenário para o ator com nós por ajuda Boneiro chega como membro de FIFA. Bom, tu cospor, lá chega ajuda cá, mas lá não carta bisa FIFA que não tem nenhum problema para nós para vir membro de FIFA. Que vem de uma parte, não tem parte de Holanda, não tem nenhum tipo de problema. O problema da cidade é que FIFA mesmo, sim, tem nem problema tá. Que como as tem inteira é FIFA break aqui
Bom, o qual nós estava assim, nós estava buscando equipo para nós também poder treinar com ele, mas o problema está com a equipe lá, com o membro de FIFA não está bem, não está bem, nós não estamos de FIFA. Então, eu aí, não está bem treinar-se com nós, mas eu não está com o ponto, se você tem que vender, então ele não está. Não, não sou ranking, então não está não está bem, então nós apuramos para diferentes equipes bem que era bem, pero tudo na última hora não, mas não também FIFA, não também. Então a única coisa que nós se marca tampouco também FIFA, pero se marca também tu songa dona também na Holanda. Então é mais conveniente também para a Holanda, vai treinar com lá, então é para assim nós podemos. Toch preparação para a Liga B não está uma liga fácil, que me digo, botar em contracante com o peso, mas nós temos preparado. Isso aí nós sabemos, cada que tem FIFA Break, nós temos FIFA Break, vou fazer uso de uma dona para entrar. Nós, linha nada abrir oyentes não, você por llama e se pergunta na Luti Valentim, está dentro do estúdio, está dia para ser Luti Valentim pergunta, no hora que não tem, então llama, bisa me se puntra e presidente certo pergunta não. Até agora aqui, llama se pergunta a hora aqui. Outra pergunta nós temos chamada da direita, nós aqui que chamada aqui está 13 de lado, mientras tanto pergunta não se chamada bom tarde, bota de aire. Bom tarde, Rani. Aqui está com Rudy e Cecília. Me compreender o primeiro ponto com o Rudy a partir de over de treino, não tá? Nós que vimos no Facebook, com ele treino de seleção com uma dona, não também treino. Com uma dona, não vim treino, então tem caia 4, caia 6. Que na mesma treino 2 dias por semana, então na mesma dia eu dou com a câmera amanhã, Copa Tiro, Copa de Bruxianga. Tá não tem tempo para treinar com a seleção. Esse aí, a medalha é coisa aí, que smucho. Passou como bem quando training, caminho com time não caia, então tu é que ganha, vai caia 4. Também é coisa não tá bem. É momento que não tá adequado para treinar com a seleção. Então passou ser bom, nós não vai mundial. É como não tá bem, tá contra Nation League. La Liga B, vai Liga C, Liga B, vai Liga C, assim que era bolo. Que me ani não se vai mundial, Corsol vai buscar ainda de Holanda, passou Corsol o meta tá mundial. Então Boneiro, mas não que chega daquele Boneiro, que me ani não tem quase vai mundial. Boneiro, não tem essa avisa. Boneiro não vai mundial, que me ani. A mim vai foi quem? Bom. Não se compreende. Luti, você quer reaccionar? Sim, me reaccionar mais fácil. Vou treinar com tu rende, pero com o hora selecionar, bota bem velho, bota mostra o cara. Esse aí é o princípio. Que me andi, bom time este treino, todo dia para deitei, tem que meter o amanhã, não tá lá para treinar, pero botei sim para pero como que assim apresentar assim, não? Que me andi tão assim algo mino que bem. Esse aí bota bem está avisando a mim. Que me andi, por chega deitei, nós temos amanhã, nós temos que treinar com a equipe lá. Não anda lá para treinar. A mim cortico vou observar parte, a ver para colmo me tá lesa de matutino não? Caminda over de jogador Taicho, que guarda chamar para a seleção de Kosovo, dit avocado bisa, ela manda busca jogador, pero jogador não a reaccionar. E tem assim outra coisa. E parte de jogador da bisa, outro assunto que estava da tinha que nós tem chamada para de aire pergunta. Rani, bom tarde. Lute, bom tarde, como vai? Bom semana, você. Tem que me tem uma pergunta. Lute, Boneiro é por vai mundial e cuta si que cuta é processo que o Boneiro me se hasi ou sigue para chegar. Se não, se tá não é não vai uma é para chegar maximal, quita su dul maximal. Então, remarca também chiquito, Rudy da Belle, é algo aí. Luti vai ser coisa mais bom. A mim também tá raia, que você tem seleção, bom dia mas tem bem trein, que me andi você chega, você papel com o coach, mita de training, pisar com o time, passou mita de caia 4, etc, mita querer coach como rende, eta soro para abo, assim que leve para abo, mas pero vamos ser musa bo cara, vamos querer assim tá com então no
bin treina, então bisa já, na corre come, of etc, etc. Quanto custa para chegar vel, of que não por, vel bisa, app, hoje em dia, tour maneira tem para você comunicar com o coach, então assim não vai ter contato com ele. Então, me quer é disciplina e não sou uma dona me se aia. Dispensa começa não, pero já, assim não está. Deslute, me toca o contesta, voral processo como para chegar e quando não, uma maneira que chega. Ok. Bom, dankjewel. Natural, nós vamos mundial, nós também me FIFA, tá FIFA tá organizando, no qual se nós pode chegar, tá Gold Cup de CONCACAF, que é torneio mais alto que tem dentro nos região de CONCACAF. Antes aí você vai grupo A, mas que Corsol tá dentro grupo A, lá vai Corsol não vai mundial só, Corsol tá CONCACAF também, eta busca uma dona aí. Que me indico, onde tá vai mundial só, agora que ni classificatório mundial, depois está com essa Nation League. E também são uma dona Corsol tá bingo né, então bingo são uma dona que tá na Corsol tá. Correto, esse aí a todo país também. Todo país tá assim. E outro isla nanda em Caribe que não tá membro de FIFA também tá assim. Mesmo que só tá Saint Martin também tá assim. Esse é francês na tour também gosta. O tour é que vai com a minha equipe, a do minha equipe para buscar bom jogador, por uma para seleção que na round party de mundo. Nós temos chamada para de aire. Tarde, presidente, nós temos caia de 4, caia não. Nós temos vuelto de 4. Como que pedimos carecidamente à boa federação para no momento de vuelto de 4 para dar resultado do dia lá na rádio, na prensa, ao distrito de Vega, quanto é entrada tabata. Que está só falta no momento de campeonato. E a Turena está preciso quanto ainda está na Vega na de bala. Bom, danke. Ok, bom, danke Chiquino, a mitad biselam pa añadir aí também para solanta manda score tudo coi, pero añadir também entrada para solanta aí. Também se. Sim, de passado nós estava da aí ela tudo parte né para mencionar quanto ainda assistir na estadião, quanto ainda grande, quanto mucha, quanto se 60 plus a bem estadião. Sei seguro, FB me tem que seguro lo ter em conta é parte. Outra pergunta organizatório de torneio de 50 plus toma lugar com FB aduna sua parte dentro tava tem esquema que sai caminha com botar tem voorwedstrijd prometo é final do campeonato nós compreender que vai carta com é final não por tomar é final de 50 plus não por tomar lugar para o é de pariu não, que é como voorwedstrijd para o final de campeonato. Bom, esse aí está algo de competição, que me digo. Pero, está prometido organizatório, me está querendo, está vai virar difícil para boa assim. Porque começa tem exigência, a equipe lá me chega hora e meia adelantado com o que me diz. Porque vamos lá, com echt que regra na internacional, então ele virar difícil, mas nós não tem, com nós tem 4, 5 cliques câmera, não tem problema. Então, como de pero nós não tem, então tem guarda outro clipe lá, sali, of kita fiji, então nós não gosta assim no tempo tampouco, que me diz nossa queda, vira, então e ora e costa vai brua, como tá banhava com problema que outra equipe lá vai reclamar tem que não só a chance de preparar nós mesmo bom. Também tá querer esse aí tem motivo que o organizador lá a decidir que lá também não que bem de para evitar qualquer coisa amanhã que tá tendo que tá para FV Osterwald de virar campeão. Tudo parte desse. Banda dessa que me quer trazer lá também que provavelmente off se turcos canabon já biarne e você não escuta bom. Já biarne provavelmente se turcos canabon nós também tem Rugo Semper e Mia Engelard de nosso programa nós também essa entrevista com ela dosta de parte de organizadores de campeonato lo que nos conoce como director de campeonato antes também é só que a assessoria parte que nós evitamos para nós ir a conversação com nós também já evita ser reconhecido com a meta Mia Engelard que está meta assim subir está trabalhando duro junto com o Rugo Semper para o campeonato que nós seguimos no final da cheta vega que está lutando está seguro sim cheta vega satisfeito que trabalho não seguro me tem que visa observar tempo como vira presidente tem nenhum campeonato não queda se chega na final antes se há campeonato da Paranamità não
tour campeonato te llega na final. Que de verdade nós temos Mariana lo regressar back para ajuda de parte organização. Bom, sempre tu reine por, passou nós está abre solicitud, então isso mais milhão agora que nós tem a aplicação de abre solicitud, ni Mariana estava te ikawa, ela da bisa que lá um bom trabalho, pero tem sua parte personal também que tem complicado. Então não tenho respeito sei, que mendi no momento que sua parte personal está claro, e posso solicitar ela te de papi. Nós chegamos na parte final. A última palavra para Luti. Bom, natural, de parte da FV, nós queremos invitar fanaticada lá de futebol para ver que partido lá, o que partido lá vira mais interessante, mas especialmente aqui de manhã, que bendita, tenho gana, foi empatar para o que chega a final, e para nós tem coisa que visa qualquer equipo que vira campeão, de campeão em Bonaire, é de campeão de nosso tour, que bendita, nós temos que vira campeão de nós, está campeão em Bonaire, tá? É que representava, não está perguntando se independente vira campeão de Bonaire, por representar Bonaire não nada. Não, é por, sim. Independente vira campeão, den que é por representar Bonaire. Ele tem de maneira real, vai tem clube Chile. Den clube Chile. Local se tem atender com seu club license, então local não está seguir dando toda a equipe participar, que não tem problema. Ok, qual que vira campeão, tá nós campeão tá. Pode que evitar fanático. Se não que evitar fanático lá de bom futebol, que me hora que futebol vira caliente, que me todo fanático chega ao estádio para vir desfrutar do partido lá, mas sempre me evita fazer uma festa de futebol. Nós não está bem para comer refri, nós não está bem para zundar ninguém, nós está bem para desfrutar de artistas lá que teriam terreno, tá um futebol. É um artigo que nós no futuro lo vai ter casseta de transmissão especial para mídia, não? Sim, nós está bem, está junto de nós, mas nós está puxando para nós para ir não. Nós está tem planos, mas junto com in the bond com o governo, não tem que chegar lá. Nós de nossa parte nós está dando 100% para por chegar lá, né? Porque nós também está querendo e nós temos internacional para a casseta também tem. Ok, danke Luti, danke para a Cudina nós awe para nós ter mais informação para o que é futebol de Bonaire. Danke. Shona, assim nós conversar com Luti, danke para tu reine, não coiama para se pergunta awe, Luti nós torcer que não está sendo o máximo para o futebol de Bonaire, que é dependente para Luti, tá onde é pessoa não que hora que nós chamamos no telefone ta opdracht tayo. Pumisi ga radio aworeki. At ita llega mesora. No me este manda mail, no me este manda nada. Luti ta llega radio umbe pa dona informação. So nante aqui, nós te queda amanhã, meu amigo Sigumi ta rei ko edit ay amanhã. Na programa lo ta interessante amanhã também. Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm tem 3 galinhas para $10. Vai cerca wing webo na Punta Blanco Chicken Farm. Chega pedir bo 3 galinhas nang of 3 gai com kubo que bota pedir nang para $10 só. Não importa se tá gaia tá bota bente den weia, eta sali galinha eta sali, eta come meso um duche que galinha também. 3 galinhas para $10 cerca wing webo de Punta Blanco Chicken Farm. Anto aweta jaluna. Anto orata jaluna na umira snack nanting Bonchi Cora. Bonchi Cora para $50. Galinhas toba para $10. Balchi carne para $50. Turbo taia com arroz branco, arroz moro, batata fresco assa, batata fresco ceia com suso of com spinaci. Botei com verdura e rebe também. Vou pedir com salada verde também. Assim nem bota desfrutar de boa comida nandi Omira snack. Peter's Restauration Bonaire Supermarket. Di Cialuna pa Giabiana nanta abri di 8h30 pa 7h da notte. Già sabato tambe Peter sta abri di 8h30 pa 5h da tarde. Se você compra qualidade e também por maior
Llama Ryan Miguel na 717-6446 y para si vos bestelling, pasina boyega, vos por Tumele y vai rapidamente de Peters. Max Sumter Stratenmaker, kaya Charles Bacon Bom 5. Llama Max na 772-48. No pega cantidades, pero pega calidad. Max Sumter, mas tushi kusuku. Llame na 772-48. Max atrapa abu de Jaluna para domingo. Poner Tires and Service Auto Parts Center BV de nosso amigo Gami. Porque comprar tire para correr o Caia Nandi Boneiro, para o auto luxuoso, para o pick-up, para o truck e heavy equipment, Poner Tire Service Auto Parts Center BV está situado na Caia Corona. Se você ter também chup para o tire nan, llama Gami livremente na 520-4306. Ex-Fiesta Box situada na Caia Nikita 5D. Está oferecendo todo tipo de decoração para todo tipo de festa, nascimento de anha, mudança, recebimento, primeira comunhão e também casamento e roupas mais. Llama Reira Maria na 795-4954 ou passa personalmente. Nanta abrir de Jaluna para Jabierna de 8h30 até 5h da tarde. O mera está vendendo por 17h30 pastete croquete, também Johnny Cake, pão com tuna, pão com salada e carcó, pão com salada, de tudo o que cuboque. Corda bom, parte tarde nanting e galinha com e batata, e pork chop com batata, e lomito com batata, e também e duche hambúrguer. Llama o miras na 780-2880, o Marta e com sonrisa para servir, e também Lu Ellen, Lupita, Alan e Rashida. Carlos Beach Bar, se você vai sinta de Bahia e dar cocktail, passa livremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar está servindo também tudo o que cuboque. Shonan, vai livremente na Carlos Beach Bar e sinta desfrutar de Bahia de Boneiro. Teletransport de nosso amiguito Roderick Engelhardt tem para ajudar. Não está oferecendo loader, bobcat, truck. Se você limpia o curado de casa, Roderick tem para ajudar. Também não está transportar pedra e santo. Chama Roderick livremente na 795-3639. Ellen Ganspa, de nossa amiguita Stephanie Hagens, situada na Caia Governador Endebrot 66. Não está oferecendo acrylic gel, nails, piap, manicure, pedicure, massagem facial, hair treatment. Também pode chamar ng pabosita na 777-7777 e também na celular 785-7777. Quando a lei situada Caminho de Lac 38 está oferecendo toda sorte de comida Suriname, dominicano, criollo, abrir for de Jesus Norimainta até Jesus Nordianoche. Se você deseja de esse pedido, chama a carreira livremente na 785-3009. Mac Enterprises, situada na Caia Monsieur Nieuwend, está oferecendo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights e towels. Nada representante de café barista. Chama livremente na 717-3845 ou 717-3848. Também na celular 796-3845. Stone Crusher NV de nosso amigo Herbert de Jong, situado na Caia Indústria Zuid 6, está oferecendo para botar caso novo, santo e pedra, betão e também ready-mix. Chama livremente 717-8728. Ackerman Auto Supplies kunang Hyundai, Mitsubishi também Ford. Mita recomendado para o modelo ng nova que acaba de chegar. No lubida, o Ford Rangers também tem e kaya domina. No papia mes de Ford Ranger Rond Boneiro. Po passa botamire net pick-up aqui Ranger. E Mitsubishi Clips ta auto ng mas elegante ora e passa riba carretera nandi Boneiro. No papia mes de Santa Fe. Ti Hyundai pa boqueta ku fe. Elantra ta hopi model ting. E tukson novo riba mercado. Nanta masya gusta. No queda sin visita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tem tur pieza para tur auto, spark plug, platina, condenser e punta de hasna. Pomester oil filter, full filter,
waterfilter, filter. Tura sa kinang, puta hayanang na napa auto parts. Tin tire tambe na stock, nanting bateria, nanta traslang hidráulico, inanta representante de tremendo zeta kuyama Valvoline. Loteria Pavo Real caminha sempre vai botar ganador. Potem pensar de purva suerte ave, mas a dia cruz tá bom. Me te recomendava ave Loteria Pavo Real. Posaco agora que vou por swipe também na tour cantor de Pavo Real. Tanto rincão e praia. 10 cantor de número Rons Boneiro. E que mesmo amabilidade, que é mesmo smack, que mesmo amor nanta tratabo. Suerte pa ave na number de Loterias Pavo Real. Pa popor tank tranquilo. Pump station Rincon, gasolina, gasoil, bota de gás chiquito. Tinzeta para motor, tanque, gasolina, como de gasoil. Yamanang na 717-6366. Bloque para bloque, tur bloque inta bloque. Bloque 4, bloque 6, bloque 8. Nossa papia de fábrica, bloque Valentina. Cabecilla papilar, banco e betão, mesa de betão, balustrada, tudo isso aqui de fábrica de bloque Valentina. Tem Clementina. Tem Martina, Paulino, pero cuidado, para não brua, perde placa. Passou, é que tá bem de bloco, é de pay. Valentina, pay de bloco. É o nan de mais tierno, mais tuche do mundo, tá é o nan que botar a comprar na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha nan de escola lagasa, o nan de winta tuche, pero mais que claro, se é nan de Punta Blanco Chicken Farm. Patur heavy equipment aqui na Boneiro, vamos ter na Kiter, vamos ter de loader, vamos ter de bobcat, vamos ter de excavator, vamos ter de dump truck, tudo isso aqui na Kiter. Não tem porta e ventana de alumínio também em stock, de mais grande aqui na Boneiro. Porta e ventana de alumínio, Kiter man, na Caia Corona, pegar com o Tungfang Store, não tá guardado. Vamos ter algo para bobistinete, me te recomendavo Tungfang Store. Vamos ter de perfume, Tungfang Store. Vamos ter de cospa assim para bocas bonita, Tungfang Store. Não tem jeans, não tem blusa, não tem machine de cose. Oh, mas a roupa cosmes, não tem na Tungfang Store. Cerca lisa vamos ter tá. Flamingo Party Rentals para bustul ng mesa, panha de mesa, tent, 7 days, tayo, paste akrel, pa casa 2-3 bia, kosno abay bong. Botim pensa de casa atrobe, divorcio adala din. Boker invita gente nang bintuman nota de divorcio. Botin yu tabay asinang primera Santa Comunión. Abo abira Abraham, ami abira Sara, patura sakinang, llama libremente Roxanne, Shahaira y Germany. Flamingo Party Rentals. Criabon, patur comida para bestia, cachorro, pushi, cabay, cabrito, carne, vaca, toro e também tem comida para gans, pato, pauis, tur na Criabon. Não olvida, não ta queda caminda ya tobacco. Union Mini Market a receber fruta e verdura fresco ayer. Minha passa a tarde mira aqui, quantidade de fruta e verdura fresco acaba de chegar na Union Mini Market cerca Patrícia. Vamos ter de cru na caia emergenciana, que está servindo roupa bonita para pôr com fruta e verdura não fresco. Patia, mango, melão, na a receber também anasa. E mandarina no papia mes, roupa duche sua. Union Mini Market. Vou chamar Patrícia na 717-2278. Bonera Grel de nosso amigo Mike, bomesa, quer comer duche, quer comer sabroso, mira aqui, vacança de comer pão de hora nan de tarde, quer comer bom lomito, bom porchop, me te recomendava para cerca nosso amigo Mike. Mike tá tremendo dentro sua comida nan, mas já duche mes, eta cozinhar tudo o que bota desejar. Popor passa livremente cerca Mike, eta vendebo, né den hora nan de tarde, da caia Betico Cruz, e nan botaya Mike o sugaroshi, para trempang den hora nan de tarde. Clapa servivo, Mike, saludo, Pablo. Porque cana mainta para peso, popar pasa livremente seca Egon Manuel na pastete amor aya canto de agua. Seca Egon bota yaboku, justan de lamonchi, justan de tamarén. E também bota yaboku todo tipo de pastete. Pasa livremente 45 seca Egon Manuel aya na canto de a playa. Silfam Cargo and Services. Bota viniendo Boneiro pa Viva, llama Gerald Silveri na 701-3322. Gerald Silveri tem pa servibo 13 container te Boneiro ku turbo costan de cas. Também Gerald Silveri te ajudava para tudo lo que cuboque de carga for de container aqui na Boneiro. Gerald Silveri su Bobcat e su pick-up plan te pa ajudava. Llama livremente Silfam Cargo and Services. Gerald te pa servibo.
pastiche en more pastiche. Turma inta bon trimpang, dalbo desayuno inang, etabo, opibong, eta comebo. Te druk, ribo malicom, colo verde, ting e mio variação de pastiche. E Johnny Cake não consegue de preparar em momento em Bodyland. Não tá ali, bra, bra, vrum, vrum, papier. Bra, bra, vrum, vrum, gota clara. Pastiche cosnabi, Ting carne ham queijo. pastiche carco, pastiche pisca, Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake roquas. Tá ali, bra, bra, vrum, vrum, papier. Bra, bra, vrum, vrum, gota clara. Abri già luna para viernes, for di quarto passati 6 di mainta, te con 10 di mainta. Kue tremendo pastiche nan, e Johnny Cake nan. I riba già sabra, abri for di mitari 8 di mainta. I riba turgia viernes, abri for di 6 di tardi, te 10 di noci. Kue gyros, shawarma e satè di shrimp. Numero di telefono 795-2899. Ya usa, sa pastiche and more. Tá ali, bra, bra, vrum, vrum. Aquático de Bonaire tá é lugar com muita pai para passar bom com minha família e amistade. Para mim, é Arena Aquático de Bonaire tá nosso lugar de recreo, camina, practicando deporte, nos celebrar naturaleza. Para mí, los humedales de Bonaire son lugares llenos de descubrimiento y aventura, explorando la magia de la naturaleza. Voor mij zijn de waterrijke gebieden van Bonaire een betoverende onderwaterwereld, een plek waar ik geniet van de schoonheid onder water. To me, Bonaire wetlands are the embodiment of our commitment to conservation, preserving this natural paradise for generations to come. Arena Aquático de Bonaire significa algo diferente para cada de nós, pero juntos nos temos compromisso para proteger e tesourar seu ecossistema vital. Assim, nós podemos manter lá para sempre. Aquí, tu mensaje de Sinapa, financiado por el Resettlement Program, Unión Europea y Expertise France. Banco amigo,
Bangkene Boneiro limpi, bangkene no sista limpi limpi. E poi di sushi chi se li buon che domina. Esta se su partiva sushi landfill. Amo asibo, solo per sushi como team. Moventa o tira de sushi. É boniteza de Boneiro tá sua limpeza. Cuida medio ambiente e também natureza. Onde importa se bota grande ou chiqui. Reduzir, reusar e também reciclar. Agora ori asibo vos. Tira sushi, den com sushi. Junto nós tá tene Boneiro limpi, limpi, limpi. Medita dia, a tarde e a noite, tu caminha, mi radio tá. Voz de Boneiro, pa na largo, a conquistar mi coração. Não tá por nada com Boneiro minha dia, a sostener a radio fiel. Voz de Boneiro, pa grande e chiquito, a radio que sempre tá bom. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca, otra poquita, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca, otra poquita, a mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Oyente, buon tardi, buongiorno. De oltre edizione di Trassi Notizie, per oggi luna 27 di Mei, nostro 31 simang di luna 5. E simang também con dia web savo dia 30. Il programma aqui tan Gustavo Bostrang e con nostro commissario 20 anni passati lo cumpli 20 anni. In maniera una vista nos lo tiene un partecipazione specifica per lo che tratta il programma. Nos sta preparando la partecipazione da una professione che dico assim muito quando me buia com ele para mim querer que depois de 20 anos nós temos dever mas também direito de comunicar com nossos oyentes com 20 anos larga sostener nós de bom de malo eis com nós não eis com nós para toch bisa aqui com o futuro de programa que também está aí nós temos programa que nós está conectado com Holanda. Caminha conosco também conversar com Samira Rafaela, que é membro do Parlamento Europeu, que também terminar na temporada na luna de junho, e caminha que também escolhe membro na novo para diferentes partidos de Holanda. De com Samira nós a 13 pessoas, Samira a 13 uma dimensão de Bini Boneiro, Bini nos programa e outro meio de comunicação. Ela vem dois três via papia com membro da RAT, com o governo, com a organização, para mostrar-nos que porta importância da União Europeia para Boneiro seu desenvolvimento. E daí chega ao fim de seu período. Nós também conversamos com ele para o back com a experiência como pessoa, jovem antiano, nascido em Corsau, e nós trouxemos agora que também tem mais gente que está postulando na mesa como candidato. Nós temos de GroenLinks, Partij Vandaar, de Corsau, que nós estamos no programa, mas está bom para nós conversar, para a que está escuta, a que está lesa, algo como amanhã quizás que vai votar para compreender que porta a importância de votar toch o voto na gente de parlamento mais grande mesmo, pois nós isso chiquito da significação nós temos. Nós também entendemos. Pois nós temos começado o programa, nós temos outra banda de pantalla, está na Holanda, nós também conversamos com ele, para nós ter dizer, vooral a me interessado de que tem importância de Europa para nós. Lá nós começar vai ver um tipo de história. Europa está claro de visar, não? Europa estava a vida chiqui,
Antota bota João Sabico e ama Cristóbal Colón. Ela bisa tene si mina navegar com mi barco vai caminho solo ta barra. So sempre na navegar caminho solo ta sali. Si mina navegar vai caminho solo ta barra. Lo mime se topa caminho solo ta subi. E na arie so na bisa mundo ta plat. Se vai caminho solo ta barra, so bomesta mirora solo vai ta perde trans di horizonte. Na bisa si você que vai navegar vai caminho solo ta barra, bota cai fe mundo bota perde. Si realizar com verdade solo ta bota rondô, mundo ta bota rondô e così vou começar para riba e vou navegar na nostro babo lo vou salir back para riba. Ela ela é assim, seca reina de Espanha. Ela é gente, na minha que estava a serrar, que disse, ok, não se nada perde, nós estamos navegante, e ela começa a navegar, vai direção a minha solo da barra, e ela topa, ora, de seu caminho lógico, ela topa com diferentes islas, diferentes países, também se não a descobrir Merca, e não a descobrir Corsau, e não a descobrir Bonaire, ela topa com não. Pero em todo caso, ela topa com não, e na Europa, mundo novo, mundo bieu, a topa com mundo novo. Então vai contar toda a história, pero a história da conheci, mundo novo a conquistar, mundo bieu a conquistar mundo novo, especificamente para o valor da que topa, ouro, e hopi cosbau de suela, que por assim na rico, na Europa, na país tão rico, não passou na tinames costa boi suela, não, para não usa, ora na conquistar e isla país tão que banda, a desenvolver e matéria-prima, e ouro, e petróleo, tudo o que na topa, não usa para dar benefício, a rico, a uma Europa forte. Então, o nosso ponto, nós mesmos, que Europa é, causa nós, ponificar para nós bem. Não está claro? Nós temos Samira. Samira, goedemiddag. Welkom in ons programma. Goedemiddag, bon tardi. Ah, toch wel. Moment. Ja, ik hoor u. Ja hoor. Zie, ik hoor u. Ja. Mhm. Voor de rijkdommen enzovoort. Ik ga de geschiedenis niet herhalen. En wij vragen ons af nu dat zij dus sterk zijn geworden vanwege de nieuwe wereld die zij ontdekt hebben, zeker economisch, wat kunnen zij betekenen voor ons? Dus en Samira heb ik dus jou ingeluid als een Antilliaanse die meegedaan heeft als Europees parlementslid. Jouw periode komt nu aan het einde. En we willen graag dat jij met ons deelt wat jouw ervaringen zijn. Ja, dank u wel. Ik heb het allemaal gevolgd. Daar waar het nodig is, zal ik het papiermento even vertalen. Bon. Ik heb het goed begrepen. En ik dank voor de uitzending ook. En goed dat we het gesprek hebben. Even een terugblik, begreep ik. Ze valt weg, hè? Is de verbinding er nog? Ja, je bent er. Oké. Als ik het goed heb begrepen, beginnen we even bij de terugblik, toch? Ja, klopt. Oké, goed. Ik ben dus sinds 2019 lid van het Europees Parlement. En zoals velen van jullie weten, heb ik toen de tijd ook campagne gevoerd in het Caribisch deel van het Koninkrijk.
Omdat het gewoon heel belangrijk is dat de eilanden worden meegenomen in wat we in de Europese Unie doen. Dus er is heel veel mogelijk binnen de Europese Unie voor mensen, sociaal gezien, economisch gezien. Maar ook geopolitiek is het heel erg belangrijk dat het Caribisch deel van het Koninkrijk meegenomen wordt in wat we hier in Europa doen. Ik noem maar één voorbeeld, de crisis in Venezuela bijvoorbeeld en de impact van die crisis ook op de eilanden. En ja, als ik daarop terugkijk naar de afgelopen 5 jaar, dan zijn we er zeker in geslaagd om meer aandacht te vragen voor de positie van de eilanden. Denk ook aan de situatie met het klimaat. Want juist hier in Europa doen we veel aan klimaat. Fondsen, programma's, maar ook als het gaat om cultuur. En ja, daar kan ik in ieder geval met tevredenheid op terugkijken. Maar ik denk dat het vooral belangrijk is dat we natuurlijk die aandacht blijven houden voor het Caribisch deel van het Koninkrijk hier in Europa. Oké, we zijn er nog, hè? Dat moet ik uit. Ja. Oké. Ik wil één ding heel strak met jou bespreken voordat we verder gaan met je eigen ervaring. Europa lijkt het, en dan moet jij mij corrigeren, lijkt wanneer jij zegt we nemen de Caribische deel mee, lijkt het alsof Europa leidend is in de hele, zeg maar in de wereld, terwijl mentaal wij allemaal weten dat in principe Europa veel, laat ik het even cru zeggen, veel terug te betalen heeft aan wat hij allemaal door de historie heeft gedaan. Niet alleen aan de Caribische eilanden, maar heel de nieuwe wereld, heel Zuid-Amerika. Hoe wordt dat ervaren bij jullie? Ik ervaar soms dat Europa denkt van luister, we nemen ze mee, terwijl in principe het andersom moet zijn van Europa. U moet dankbaar zijn dat wij er zijn, dat u als Europa vandaag een sterke positie heeft als economie. En want u hebt ons rijkdommen, onze markt, zodanig gebruikt ten opzichte van het voordeel van Europa, dat nu de tijd is dat je ook iets teruggeeft. Dat besef, ligt dat in Europa wel? Ik zie het alleen, laat ik het even afmaken. Ik zie het alleen maar wanneer er oorlog dreigt te komen, dat Europa dan heel bang wordt, als bange wezels. En dan zeggen ze, waar is Amerika? Wie helpt ons? Ik begrijp wat u zegt. Ik denk dat het ook afhankelijk is van de persoon aan wie u het vraagt. Er zijn natuurlijk verschillende meningen en verschillende perspectieven op dit. Maar wat ik natuurlijk wel vanaf dag 1 heb gezegd, is dat ik zie dat de eilanden en de autonome landen in het Caribisch deel van het Koninkrijk, en dus het Koninkrijk der Nederlanden, bedoel ik, die worden per definitie niet op gelijke voet meegenomen in besluitvorming, maar ook niet in het maken van wetgeving. En dat heb ik altijd heel erg problematisch gevonden, omdat, ja, weet je, minuta comprender dat als je een no está un reino, pero ja, toch zie je dat dat deel wordt anders behandeld dan dat deel. Dus hoe wil je dan een sterk koninkrijk worden? En hoe wil je dan zorgen dat iedereen in het koninkrijk een sociaal minimum heeft? Iedereen in het koninkrijk de energierekening kan betalen? Iedereen in het koninkrijk gelijke kwaliteit van onderwijs heeft? En weet je, dat is ja, in dat eerlijk. Dus dat heb ik altijd gezegd, dat die verhouding moet veranderen. En je ziet dus ook dat het Caribisch deel van het Koninkrijk in Europa nog steeds niet, weet je, het is nog steeds niet on top of mind. Dus wat ik probeer te zeggen is, het is nog steeds een blind spot. Maar de afgelopen jaren heb ik wel samen met mijn Franse collega's, want die snappen de situatie met ook delen van je land of koninkrijk overzees hebben. En samen met mijn Franse collega Stéphane Bijoux
ben ik daarom heel erg gaan inzetten op bewustwording. Bij de Europese Commissie, bij de commissaris, om te zeggen, alsjeblieft, bouw een strategie met ook onze landen en eilanden overzees. Want ze hebben heel veel te bieden. En precies wat u zegt is dat we moeten ons realiseren dat het niet meer een one-way street is. Het zijn twee wegen die naar elkaar toe komen en die elkaar veel te bieden hebben. En zeker als je kijkt wat er nu gebeurt op het gebied van klimaat, maar ook als je kijkt naar wat er mogelijk is op het gebied van economie, om ook meer handel te doen met bijvoorbeeld de Cariben. Dat is nu wel een heel belangrijk onderwerp ook in Europa. Dus het is ook een change of mindset die we nodig hebben om ervoor te zorgen dat men anders kijkt naar het Caribisch deel van het Koninkrijk. Mm. Ja, ik heb dat zeker gekregen omdat, kijk, in 2019 was ik nog maar de eerste Nederlandse Europarlementariër met een Afro-Caribische achtergrond. En dus dat was helemaal nieuw. En in het Europees Parlement waren er niet veel andere mensen ook die dezelfde soort relatie hadden met bijvoorbeeld dus landen of eilanden hebben aan de andere kant van de wereld. En die bewustwording is dus eigenlijk iets wat sinds een paar jaar is gekomen in het Europees Parlement. Daarom hebben we ook een specifieke vriendschapsgroep opgericht voor Europarlementariërs die aandacht willen besteden aan de eilanden en landen overzees. En die zogeheten vriendschapsgroep is ook echt aangeslagen. Daar is echt aandacht voor gekomen. En we hebben heel succesvol kunnen lobbyen voor extra aandacht voor de landen en eilanden overzees. En dat heeft echt te maken gehad met dat er meer politici waren die een speciale relatie hadden op die manier. En daarom is het zo belangrijk dat ook in de aanloop naar de volgende verkiezingen, dat we meer representatie hebben vanuit de eilanden. Nou, we hebben nu kandidaat Kenville Kleinmoedig, die nu ook graag het Europees Parlement in wil gaan. Dus ik ben in ieder geval daarop gerust dat er toch aandacht is gebleven. Maar we moeten natuurlijk de komende jaren veel meer mensen zien vanuit het Caribisch deel van het Koninkrijk die in dit parlement willen zitten. Want dat is de enige manier om echt effect te houden. Oké. Ik ga een figuur creëren die niet bestaat, maar gewoon voor het voorbeeld. Samira Rafaela vanuit Nederland, achtergrond Caribe, Curaçao. En Jean-Jacques Doutremergue, een Fransman, die dus afkomstig uit Frankrijk, die weet wat de Franse departement de Outre-mer, de Guadeloupe, Martinique, Franse kant van Sint Maarten, kunnen zij het verschil zien tussen tussen ons en hun? En dan ga ik meteen jou een concreet voorbeeld geven, dat de mensen hier dat kunnen begrijpen. Irma raast voorbij op Sint Maarten. In Sint Maarten wordt, de Franse kant, wordt meteen de zaak opgelost met herinrichting, infrastructuur, wegen worden gebouwd, bla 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 bla. In Nederland duurt het jaren voordat we nu weer eerst de IMF moeten inschakelen. Nou, je weet het verhaal. Snap zo'n Fransman waarom wij anders zijn dan hun? Nou, ik denk dat de Fransman het wel begrijpt, maar ik denk dat heel veel andere mensen het gewoon niet begrijpen. Het is gewoon straan, joh, want op het eerste gezicht. Maar ja, dat heeft dus te maken met die verschillen in de statussen, in de posities. Dus de eilanden en de landen van het Koninkrijk der Nederlanden
hebben een bepaalde andere status dan die van Frankrijk. Het is heel erg technisch, dus ik ga daar de luisteraars niet mee voor. Oké, niet op in te wijden. Dus, maar Sorry? Je zegt terecht andere status. Oké, Ja. dus wij hebben LGO, zij hebben dus het departement d'Outre-mer. Ja. Maar daar zit juist het verschil in de hulp. Zeker, dus dat was ik ook aan het uitleggen. Maar laten we het niet te technisch maken voor de luisteraars. Want ik denk dat heel veel mensen gewoon genoeg uitleg hebben aan het gegeven dat er gewoon een andere status is. Er is een andere status wat te maken heeft met hoe de landen, dus Frankrijk en Nederland, samen met hun andere territories hebben besloten hebben over de competenties en over de status, et cetera. Dus dat is nu eenmaal een besluit wat eruit voortgekomen is. Wat ook te maken heeft met de autonomie van landen die autonoom zijn geworden binnen ons koninkrijk. Dus op zo'n manier krijg je dus een andere status. Dat betekent dat in Frankrijk, als in Frankrijk een nieuwe wet wordt gemaakt, dus stel bijvoorbeeld hier in de Europese Unie komt er een nieuwe wet over klimaat, dan heb je kans dat in principe voor al die Franse territories diezelfde wet wordt overgenomen, dus 1 op 1. Terwijl dat voor Nederland helemaal niet geldt. Want daar zijn gewoon nog speciale andere regels en competenties die de eilanden en landen hebben. Dus dat is niet een 1 op 1 overname van wat er dan bijvoorbeeld in het Europese deel wordt besloten. En als we teruggaan naar het voorbeeld van Sint Maarten, dat is erg raar. Ik weet nog heel goed dat ik op Sint Maarten was. Ik zat in de auto en op een gegeven moment kreeg ik een sms'je. Ik kreeg een sms'je van mijn provider, mijn telecomprovider. Welkom in Frankrijk. En ik dacht, welkom in Frankrijk? Hoe kan dat nou? Dat had ermee te maken dat ik dus naar het Franse gedeelte was gereden van Sint Maarten. En opeens ben je dan in Frankrijk eigenlijk. En dat is heel raar om mee te maken. En tegelijkertijd is dat precies wat ook de ongelijkheid in de hand werkt. Want ja, we hebben het gezien inderdaad. Met die natuurramp, wat daar is gebeurd. Dat de humanitaire hulp vanuit Nederland bijvoorbeeld minder snel op gang kwam dan vanuit de Franse kant. En wat je dus krijgt, is dat op hetzelfde gebied er een ongelijke ontwikkeling ontstaat na zo'n crisis. En dat doet wat met mensen. Dat doet wat met hun portemonnee. Dat geeft heel veel onzekerheid. Het geeft ook onrust in een samenleving. Want opeens wil je graag aan de andere kant wonen, maar kan je dat eigenlijk niet, terwijl die andere kant veel beter wordt behandeld. Dus dat zijn, vind ik, ook vraagstukken die we in Europa ook moeten beantwoorden hier binnen de Europese Unie. Van hoe gaan bijvoorbeeld de Franse en de Nederlandse lidstaten met elkaar om hierin? Oké. Ik wil inderdaad terecht hebben gesteld, niet technisch, ik heb het even aangegeven om in feite naar de volgende vraag te gaan. En dat is dan meer te maken, want anders wordt het ook te technisch. Als ik onderscheid ga maken tussen de Besseilanden en de Kasseilanden, dan wordt het helemaal een wirwar van doolhof. Dus als ik me even beperk tot de Besseilanden, die sinds 10 bij Nederland wordt, daar is onze audiëntie op gericht. Waarom is er nog steeds nee, laat ik het anders formuleren. Heel positief. Wat zijn de kansen, de mogelijkheden die de BES-eilanden met name hebben, zijnde lid van Nederland, of omvallende onder de grondwet van Nederland, met de grond. Ik wil je niet lastigvallen met artikelen, maar wat zijn de kansen en de mogelijkheden van de BES-eilanden om aanspraak te maken op Europese fondsen en ontwikkelingsgelden? Ja, nou, die kansen zijn er zeker. Kijk, de afgelopen jaren hebben we juist met een paar Europarlementariërs succesvol ingezet op lobbyen voor verbreding van toegang tot die fondsen en programma's.
En zeker voor de eilanden Bonaire, Saba en Stesia hoort het een gemakkelijkere weg eigenlijk te zijn om aanspraak te maken op die fondsen en programma's. Maar in de praktijk heb ik de afgelopen jaren gehoord dat het allemaal niet zo makkelijk gaat. Dat heeft te maken met dat je veel capaciteit nodig hebt. Dus je hebt veel mensen nodig en veel tijd nodig om al die moeilijke aanvragen te doen voor die programma's en de subsidies. Maar het heeft de afgelopen jaren ook getoond dat het wel degelijk succesvol kan zijn. Kijk maar wat er op Bonaire is gebeurd. Daar is een groot aandeel vanuit de Europese Unie gegeven om met jongeren aan de slag te gaan. Dus dat zijn dan toch wel weer extra miljoenen die vanuit de Europese Unie naar Bonaire komen. Om te investeren in de ontwikkeling van jongeren. Op Aruba hebben we gezien jaren geleden dat ze ook een heel groot bedrag vanuit de Europese Unie, zo'n 13 miljoen, hebben ontvangen om een universiteit mee te bouwen. Op Curaçao zien we dat zelfs wijken mooier zijn gemaakt met geld uit de Europese Unie. Op Stesia en op Saba hebben we gezien dat er op het gebied van klimaat en zonnepanelen geld van de Europese Unie in is geïnvesteerd. Dus het zijn maar een paar voorbeelden, er zijn er meer, van dat het wel degelijk succesvol kan zijn. Dus iedereen in het Caribisch deel van het Koninkrijk kan in principe aanspraak maken op die fondsen. Daar hebben we ook voor gepleit met succes, verbreding van die fondsen, zeker na COVID-19. Na de coronacrisis hebben we echt gevraagd aan de Europese Commissie om te blijven investeren in projecten die de zelfredzaamheid en ook duurzaamheid en klimaat kunnen beschermen van de eilanden. De Europese Commissie heeft ook wel degelijk extra geld daarin gestopt. Dus dat is allemaal heel goed gegaan. Alleen, ik zie een probleem als het gaat om de kennis die mensen nodig hebben om die aanvragen goed te doen. En dat zijn veel gehoorde klachten, waar ik het ook vaak met de Europese Commissie over heb gehad. En ik geloof dat we in die zin goed hebben gelobbyd op een manier dat de Commissie zich daar nu ook heel bewust van is. En ook teruggeeft dat ze daar ook voor de komende tijd echt naar willen gaan kijken hoe ze dat kunnen veranderen. Oké. Ik ben zeer erkentelijk en ik neem het aan dat het inderdaad zo is, dat de gelden en fondsen beschikbaar zijn. Wat ik mis in dit hele aanpak is waar kan dus Bonaire, en dan praat ik nog steeds over Bonaire, aanspraak maken om haar economische onafhankelijkheid te vergroten. Dus haar bestaanszekerheid in producties. Wat ik altijd merk, is dat de Europese fondsen in software komen, of bijvoorbeeld in infrastructuur. Natuurlijk, infrastructuur die draagt bij tot economische ontwikkeling, luchthaven, havens en zo. Maar bijvoorbeeld Europa die zorgt dat alle boeren in Hongarije, weet ik allemaal, die eilanden, genoeg geld krijgen dat de bestaanszekerheid van de mens, want de mens die bestaat om te eten. Maar dat soort programma's komen hier in deze richting niet op. Is daar een verklaring voor? Nou, ik denk dat er wel een beetje een verklaring voor is. Dus uiteindelijk moeten we ook, ik denk, onze prioriteiten anders gaan stellen. Dus wat gewoon belangrijk is dat er veel meer representatie, ook vanuit Nederland, in de Europese Unie komt voor het vertegenwoordigen van de eilanden. En ik gaf net ook een voorbeeld dat er dus ook geïnvesteerd is in een project voor jongeren hier op Bonaire. Dus dat is ook een voorbeeld van dat het dus ook over andere soort projecten kan gaan. Maar zeker op het gebied van klimaat is de afgelopen jaren veel geld vrijgemaakt voor het Caribisch deel van het Koninkrijk vanuit de Europese Unie om daarin te gaan investeren. En ik ben het helemaal met u eens dat we ook naar andere soorten
onderwerpen moeten gaan kijken. Om te zorgen dat we het inderdaad ook hebben over economische zelfredzaamheid. Dat we inderdaad gaan kijken wat we kunnen doen op het gebied van landbouw. Het ook experimenteren met het verwerken van eigen producten. Dus dat is zeker heel belangrijk. En ik denk dat dat iets is wat voor de toekomst meer aandacht kan krijgen. Maar ja, het is ook een kwestie soms van stap voor stap. Om die bewustwording eerst te krijgen in de Europese Unie. De afgelopen jaren mee bezig geweest. Om vervolgens ook ander soort gesprekken te hebben over waar de Europese Unie in kan gaan investeren. Soms is het ook niet meer dan dat. Prima. Je hebt dus 4 jaar ervaring, je hebt dus met mensen gesproken, je hebt gelobbyd, je hebt een netwerk opgebouwd. Een van de zaken die we dus nu zien dat zich aan het ontwikkelen is, ik weet niet of dat permanent wordt. Men heeft dus onze oud-gezaghebber gebombardeerd tot gezant. Andere mensen die zeggen dat is een tijdelijk gebeuren van Alexander Van Huffelen, dus minister van Binnenlandse Zaken. Anderen die willen meer in de richting gaan van een permanente vertegenwoordiging van de eilanden in Brussel. Deel met ons, wat zijn jouw gedachtegangen daarover in? Nou, ik denk dat het een heel goed idee was om Edison Reina als speciaal gezant uit te sturen. Omdat, precies om wat ik ook zeg, je wil meer structurele aandacht voor de belangen van de eilanden. Zodat je ook bredere onderwerpen kan bespreken dan alleen maar de usual onderwerpen. Er is veel meer om te investeren. Maar er moet wel tijd in gaan zitten. En je wil ook de kennis ophalen vanuit de Europese Unie om bijvoorbeeld die fondsen en die programma's te kunnen aanvragen. Dus dan heb je mensen nodig die zich daar fulltime mee bezighouden. Dus ik vind dat goed dat daar nu de eerste stap in is gezet. En ik denk ook dat het iets permanents moet zijn. Dus ik hoop ook dat het iets permanents gaat zijn. Wat volgehouden kan worden. Omdat je hebt die structurele aandacht nodig. En nu zitten we in een stijgende lijn. Dus de afgelopen jaren heb ik natuurlijk ook mensen kunnen zelf hier in het Europees Parlement kunnen ontvangen. Ook mensen van de Eilandsraad. Ook een paar keer zelf gezant Edison Reina gesproken in het Europees Parlement. Dus de aandacht is er veel meer gekomen. In februari was er ook een speciale conferentie georganiseerd door de Europese Commissie, door de Europese Unie, speciaal voor de landen en de eilanden overzees. Dus ze hebben ook echt een conferentie gehad met de eurocommissaris, Urpilijnen, met allerlei mensen van de commissie, om het te hebben over de toekomst. En dat is best wel iets nieuws, weet je. Was niet erg common te doen. Dus je ziet dat er nu veel meer aandacht voor is. En ik denk dat het een kwestie is van oké, hoe houden we die aandacht vast? En dat doe je door mensen te positioneren, permanent daar. Maar is er volgens jou ruimte om deze permanente vertegenwoordiger, als we dus even daarvan uitgaan, dat we dus het niet altijd via BZK moeten doen, maar dat we direct contact kunnen houden met de Europese Commissie? Is dat mogelijk? Ik schat in dat Bonaire daar natuurlijk zelf ook enige bewegingsvrijheid in heeft. Hè? Natuurlijk, het staat vertegenwoordigers van Bonaire natuurlijk vrij om ook naar Europa te komen om die banden aan te halen. En hoe of wat dat verder met BZK wordt afgesproken, ja, daar zit ik niet bij. Maar mijn boodschap is wel heel helder naar Den Haag, altijd geweest. Investeer en zorg dat jullie ook de kennis overgeven aan de eilanden om sterk te zijn binnen de Europese Unie. Geef ze kennis over subsidies, geef ze kennis over programma's. Help ze bij het aanvragen van fondsen. Neem bijvoorbeeld cultuurfondsen om de cultuursector op Bonaire en de bestaande musea op Bonaire bijvoorbeeld te helpen en te ondersteunen. Wij weten allemaal dat de
statistieken als het gaat om klimaat en Bonaire niet goed zijn. De voorspellingen zijn in die zin zorgwekkend. Dat betekent dat ook klimaatfondsen moeten gaan helpen om de situatie met klimaatverandering aan te pakken op Bonaire. Dus dat is ook de boodschap die ik heb naar Den Haag, om daarin te investeren. En kijk, persoonlijk zou ik dan zeggen, oké, wat maakt het uit binnen welke constructie het dan gebeurt? Maar het moet wel gebeuren. En ik denk dat de afgelopen jaren, het echt iets is van de afgelopen jaren, dat er heel concreet nagedacht wordt over, oh ja, hoe moeten we de eilanden, dus zoals Bonaire, hoe moeten we die nu positioneren binnen de Europese Unie? Dat is iets nieuws. Dat was vroeger niet. Heb jij het gevoel dat daar een begin aan gemaakt is? Dat er toch wel ruimte is om de positionering ergens een plekje te geven in de hele Europese ontwikkeling? Ja, en daar heb ik natuurlijk ook gewoon het aantoonbare bewijs voor. Kijk, in 2019, wat ik ook uitlegde aan het begin, heb ik samen met mijn collega Stéphane Bijou, die van La Réunion komt, Frankrijk, hebben we samen dus die vriendschapsgroep opgericht. We hebben heel veel brieven geschreven naar de eurocommissaris. Ondertussen is er bijvoorbeeld een speciaal jeugdnetwerk, een speciaal jongerennetwerk opgericht voor de eilanden en de landen overzees. Ik heb zelf ook jongeren mogen ontvangen uit het Caribisch deel van het Koninkrijk. Dus juist ook door onze lobby is men binnen de commissie aan de slag gegaan met ook een jongerennetwerk voor de territories en de landen en gebieden over zee. We hebben in 2021 heel succesvol in het Europees Parlement een stemming gehad, mede door onze lobby, voor verbreding voor die beschikbare fondsen. Dus we hebben gezorgd dat er door middel van Rezenbit, heet dat fonds, dat er veel meer geïnvesteerd kan gaan worden in klimaat en duurzaamheid. Dus dat zijn resultaten die pas de afgelopen jaren zo zijn ontstaan. En het is pas sinds de afgelopen jaren dat, sinds een paar jaar, dat de eurocommissaris echt heeft gezegd, nou, ik wil aan een aparte samenwerkingsstrategie nu gaan werken. Dat is niet eerder gebeurd, dat bestond nog niet. En ze gaat, als het goed is, hopelijk ook nog haar bezoeken doen aan een paar Caribische eilanden, waaronder, als het goed is, ook Nederlandse, het Koninkrijk der Nederlanden tussen zit. Dus dat is een heel goed teken dat dus de aandacht er is. We hebben twee grootheden. Europa, Zuid-Amerika als twee onafhankelijke grootheden, waarvan de ene heel goed ontwikkeld is. De andere die vertegenwoordigt een enorme economische markt, waarbij dus de ontwikkeling van die andere kan gebeuren. Het Koninkrijk der Nederlanden, en met name de BES-eilanden, die vormen de grens tussen Europa en Zuid-Amerika, een van de grootste markten die er bestaat. Waarom is er nooit volgens jou, of misschien moet ik het anders formuleren, is er over nagedacht om inhoud te geven in die grensfunctie van deze eilanden, strategisch gezien, om een soort hub te worden, brug te worden tussen die twee grootheden? Ja, ik ben de afgelopen jaren natuurlijk veel in Zuid-Amerika geweest. Ik was lid van de delegatie die altijd naar Zuid-Amerika moest. Overigens heb ik daar ook vertegenwoordigers van de landen en de eilanden ontmoet. Die daar ook zijn langsgekomen. En geopolitiek gezien is Zuid-Amerika gewoon ontzettend belangrijk. En dat moeten we heel erg serieus nemen, omdat het anders ook gevaren met zich mee kan brengen als we ons niet realiseren dat het Caribisch deel van ons koninkrijk zit gewoon heel dicht bij bijvoorbeeld Venezuela. En ik weet nog heel goed, in 2019 ging mijn maiden speech, mijn eerste speech is dat, mijn allereerste speech ging toen over
de situatie daar. En de migratiecrisis. En wat dat doet ook met de eilanden en de autonome landen. Dus daardoor kwam er ook steeds meer besef. En ik heb ook vooral die gesprekken gehad met mijn Spaanse collega's, die natuurlijk een sterke band hebben met Zuid-Amerika. En daar heb ik veel over gepraat, ook binnen de delegatie waar ik lid van was. Van alsjeblieft, zorg ook dat je steeds meer aandacht houdt voor de impact op de eilanden die dichtbij liggen. Maar goed, dat blijft een onderwerp waar we meer aandacht aan moeten besteden vanuit geopolitiek perspectief ook. Want ik mis soms ook dat de discussie over de relatie tussen Zuid-Amerika en ons Caribisch deel van het Koninkrijk, dat wordt, vind ik soms ook geopolitiek onderschat. We hebben die discussie niet, terwijl geopolitiek is het heel kwetsbaar. Je hebt het over de kwetsbaarheid. Ik heb het over, hoe moet ik het formuleren? Ik heb het over een soort oneerlijkheid. Terwijl men ons... Oneerlijkheid is ook kwetsbaar. Ja, nee, maar wat ik wil proberen te zeggen in de discussie willen werpen is het volgende. Aan de geopolitiek. Aan de ene kant probeert men dus ons te waarschuwen voor gevaren, voor gevaarlijke ontwikkelingen binnen Zuid-Amerika die van invloed kunnen zijn bij ons. En dan neem ik Venezuela even als voorbeeld. Maar aan de andere kant, diezelfde waarschuwende woorden worden ergens weggestopt wanneer de belangen van Europa in het spel zijn. En dan tellen wij niet. Dan gaan ze weer toch zaken doen met Venezuela. Maatschappijen komen daar. Dat geeft hier het gevoel van... Niet jij als Samira natuurlijk, maar het hele Europa is een hypocriete gebeuren. Ze zeggen tegen ons, jullie mogen niks, omdat het is een gevaar, maar in de achterdeur doen ze zaken met dictators, met van allerlei rare figuren in Zuid-Amerika, omdat het gaat om geld. Dus de geloofwaardigheid wordt in gevaar gebracht. Heb jij daar een idee over? Is dat waar? Is dat... Nou, ik weet niet wie u precies bedoelt met ze. Maar kijk, Europa. Ja, maar Europa is heel breed. Ik bedoel, we kunnen natuurlijk niet alle Europese leiders over één kam scheren. Nee, dat snap ik ook, ja. Dus we moeten daar natuurlijk wel precies in zijn. Maar kijk, wat ik juist op mijn beurt zeg, is dat geopolitiek gezien vind ik het juist heel belangrijk dat Europa meer gaat samenwerken met Zuid-Amerika. Dat Europa meer gaat samenwerken met Afrika. Dat Europa meer gaat samenwerken met de Cariben bijvoorbeeld. En omdat er ook heel veel gewoon... het is een win-win situatie. En juist als wij willen zorgen dat we in Europa niet afhankelijk zijn van, u zegt bijvoorbeeld dictators of autocrate regimes. In principe willen we in Europa niet te veel afhankelijk meer zijn van Rusland bijvoorbeeld. Ja, dan zul je moeten gaan nadenken over andere vrienden die je kan maken in de wereld. En ik denk dat er kansen liggen om juist ook de kant van de Cariben op te kijken. Om meer te investeren in die banden. Omdat we bijvoorbeeld op het gebied van klimaat kunnen gaan samenwerken en elkaar kunnen helpen. Maar we kunnen elkaar ook gaan versterken, economisch gezien. Ik heb ook in de handelscommissie gezeten de afgelopen jaren. Maar wel, ook op het gebied van handel kunnen we kijken hoe we veel meer elkaar kunnen helpen. De Europese Unie en de Cariben. Dus eigenlijk zou ik hem willen omdraaien door te zeggen, ja, als we willen voorkomen dat we als we willen voorkomen dat we met landen samenwerken, ja, die gewoon niet echt netjes zijn, dan moeten we juist investeren in bepaalde landen in Latijns-Amerika en de Cariben. Prima. Mijn hamvraag. Jij treedt af in juni?
In half juli treed ik af. Wat is de politieke toekomst eerst van Samira en wat is de persoonlijke toekomst van Samira? Nou, de politieke toekomst zal er voorlopig niet zijn, omdat ik natuurlijk gewoon stop in de zomer. Je zat in een politieke partij. Ik ga niet dingen halen van partijen, maar blijf je in de politiek, dat bedoel ik. In de politiek? Nou, nee, ik blijf niet in de politiek in die zin, nee. Dus want ik ben geen volksvertegenwoordiger meer. En ik zal natuurlijk in andere rollen komen, waar het juist van belang is om niet politiek actief te zijn, schat ik in. Dus nee, de politiek laat ik even achter mij. Ik wil wel gezegd hebben dat ik zo ontzettend blij en trots ben met wat we hebben kunnen bereiken, ook als team in het Europees Parlement. Nou, wat ik al zei, we hebben ons succesvol kunnen inzetten voor de toegang van het Caribisch deel van het Koninkrijk tot de Europese Unie, of dat nu over fondsen, programma's gaat of over het welzijn van jonge mensen. Maar we hebben ons ook in het algemeen veel bezig gehouden met vrouwenrechten, met mensenrechten in het algemeen. Dus we hebben ontzettend veel resultaat geboekt in die 5 jaar. En uit cijfers blijkt dat ik de meest actieve Europarlementariër ben geweest van de afgelopen 5 jaar van alle Nederlandse Europarlementariërs. Dus dat bewijst dat we ontzettend veel werk hebben verricht. Alleen ik had... Sorry? Nee, ik zei dat is een groot politiek succes waarvoor ik je van harte feliciteer. Maar ik wil ook vragen, wat is de grootste politieke teleurstelling geweest voor jou? Nou, kijk, ondanks dat het dus gewoon heel eervol is geweest en ik primair, dat wil ik wel echt gezegd hebben, heel dankbaar ben aan het Caribisch deel van het Koninkrijk en Bonaire voor alle steun die ik heb ontvangen in 2019. Ja, dat is iets wat ik nooit zal vergeten. Nooit. En ja, dat dan vervolgens wel een teleurstelling is en dat hoort erbij als politica. Kijk, ik ben natuurlijk in een aantal dingen ben ik teleurgesteld geweest. Ik ben teleurgesteld geweest in de slechte intenties die mensen kunnen hebben in de politiek. Hè? Mensen, collega's tegenkomen die niet in de politiek zitten om de wereld per se beter te maken. Die gewoon hun eigen agenda hebben. Daar ben ik heel erg teleurgesteld in geweest. Ik ben teleurgesteld geweest in mensen die om me heen hebben gewerkt, waar ik het vertrouwen in had. Die ik heb vertrouwd, maar blijkbaar niet kon vertrouwen. Daar ben ik heel teleurgesteld in geweest. Ik ben ook teleurgesteld geweest als jonge politica in het Europees Parlement. Soms vanwege de bureaucratie en dat het gewoon niet opschiet. En dat het allemaal zo lastig is door middel van allerlei procedures. Dus ja, dat zijn voorbeelden van teleurstellingen die je hebt als politica. En kijk, de hele grote teleurstellingen die zitten in de manier waarop wij met mensenrechten omgaan. Als je kijkt nu naar de situatie van Gaza. Als je kijkt wat er gebeurt in Gaza, als je kijkt wat er gebeurt met het Palestijnse volk. Dan denk ik, hoe kan het nou zo zijn dat de internationale gemeenschap er niet in slaagt om dit te stoppen? Ja, dat is echt een grote teleurstelling. Dat zou mijn volgende vraag zijn. Jij bent van de jonge generatie. Ik ben zeker van 2 generaties ouder dan jij. Jij bent van de jonge generatie. Na jou komt ook nieuwere generaties. Is er hoop in deze wereld dat er echt ooit in een vreedzame wereld met voorspoed, met gelijkheid, met rechtvaardigheid zullen leven? Is het een utopie? Is het een streven? Moeten we daar zo blijven denken en toch blijven inzetten erop? Maar met de kennis en wetenschap, het komt er nooit. Er zullen altijd, zeg maar, gozen zijn die de zaak helemaal verzieken. Ja, kijk, die heb je er altijd bij zitten. Maar ik denk wel dat het belangrijk is voor de mensheid om hoop te houden. Ik denk dat dat een belangrijke emotie is die we toch moeten proberen te voelen. Zeker voor de mensen die
Voor diegenen die nu in vrijheid leven, u en ik, wij leven nu op dit moment in vrijheid en in zekere redelijkheid. Dus wij kunnen nog vrij bewegen en alles wat we willen. En heel veel mensen in deze wereld kunnen dat niet. En ik denk dat voor hun het ook belangrijk is dat we die hoop houden en dat we ook blijven werken voor die gelijkheid en die eerlijke behandeling van mensen. Dus ja, de hoop is er, alleen de wereld op dit moment ziet er natuurlijk niet zo gezellig uit. En dat is ook een realiteit die we moeten accepteren, maar laat dat ook tegelijk... Ben je bang? Je zit nu midden in een groot gevaar in Oost-Europa. Ben je bang? Ja, ik maak mij zorgen. Kijk, ik maak me wel zorgen over de stabiliteit in Europa natuurlijk. Hè? De Russische agressie tegen Oekraïne is nog steeds niet opgehouden. En we weten nog steeds niet hoe nou die oorlog gewonnen gaat worden en door wie. En wij willen graag dat die gewonnen wordt door Oekraïne. Laat dat duidelijk zijn. En we zullen ook steun blijven willen geven aan Oekraïne. Maar ja, hoe lang kan het nog doorgaan? Gisteren zei Macron dat hij gelooft dat Europa niet meer in leven blijft. Ja, ik ben bekend met die uitspraken van Macron. En ik denk dat ik kan begrijpen waarom hij enigszins sceptisch is over op dit moment het bestaan van de Europese Unie. Omdat we zien op dit moment dat we zullen veel harder moeten blijven vechten om bepaalde mensenrechten te garanderen, om de economische stabiliteit te garanderen, om inderdaad oorlogen te voorkomen. De wereld staat in brand. Kijk wat er nu gebeurt in Gaza. Maar zo zijn er ook andere conflicten in de wereld. We horen bijvoorbeeld niks over Sudan. Maar wat er in Sudan op dit moment gebeurt, is ook ontzettend verschrikkelijk. Dus de wereld staat een soort van in brand. En we moeten daarvoor blijven knokken en vechten om de wereld stabiel te houden en zuiver en schoon te houden van oorlog en conflict. Bota Antiano. Moeten wij nu bezorgd zijn met de ultra, of zoals je wilt, extra rechtse kabinet Wilders? Moeten wij hier bezorgd zijn? Nou, ik denk niet alleen dat Antillianen zich zorgen moeten maken. Ik denk dat een heleboel mensen zich zorgen moeten maken over wat er met dit kabinet op dit moment in Nederland staat te gebeuren. Want kijk, extreem rechts en hoe graag mensen het nu ook radicaal rechts willen noemen. Ik vind, weet je, het is een radicaal rechtskabinet met een extreem rechtse partij. Dat is hoe ik het zeg. Maar we kunnen niet een partij als de PVV opeens radicaal rechts gaan noemen. Dan gewoon, extreem rechts. En we moeten het ook niet gaan normaliseren opeens. Dus het zijn gewoon mensen die haat oproepen. En die in het specifiek, dus dan, zeker als iemand met een Afro-Caribische roots, maak ik me daar zorgen over. Want een partij als de PVV is gewoon racistisch. En ze praten racistisch over mensen. En zeker de mensen van kleur, over vluchtelingen, over mensen met een Arabische achtergrond, bijvoorbeeld een moslimachtergrond. En dat is wel gevaarlijk. Dat is gevaarlijk voor mensen om zo te praten over mensen. Dus ik vind het onbegrijpelijk wat er is gebeurd. Tegelijkertijd, democratie, dus we moeten dat respecteren. Hè? Dat dit nu de uitkomst is. En we moeten zorgen dat de mensen dus de politieke partijen die dit niet hebben gewild, die moeten nu aan de slag om het vertrouwen te krijgen van mensen over een paar jaar. In het leger zegt dus een aftredende soldaat mission accomplished. Zou jij dat ook durven zeggen? Ja, dat wel. Dat durf ik wel met alle stelligheid en zelfvertrouwen te zeggen.
nogmaals, we hebben bovengemiddeld aan wetgeving mogen werken. Dus we hebben een wet voor de eerlijke betaling voor vrouwen hebben we er doorheen gekregen. We hebben een nieuwe wet tegen dwangarbeid wereldwijd hebben we er doorheen gekregen. We hebben, weet je, dat zijn nog maar een paar voorbeelden van wat we hebben bereikt. We zijn een succesvol mandaat geweest en een succesvol kantoor. Ik heb dat met allerlei andere mensen om me heen heb ik dat mogen doen. En in die zin kan ik heel tevreden terugkijken op het mandaat. En ik ga nu gewoon echt een nieuwe generatie, nieuwe mensen willen helpen ook om door mijn kennis ook te geven over de politiek en over het Europees Parlement. Zodat er meer mensen de komende jaren de keuze gaan maken om Europarlementariër te worden. Dat is nu mijn nieuwe missie. Die vraag heb je nog niet geantwoord. Wat is de persoonlijke toekomst van Samira? Ja. Nou, de persoonlijke toekomst is dat ik ga natuurlijk weer een beetje terug naar het normalere leven. Maar ik denk ook niet dat mijn leven in die zin heel normaal blijft. Als je eenmaal politica bent geweest, dan heb je toch dat label. Dus ik denk dat ik daar voorlopig ook niet van afkom. En daar wil ik ook helemaal niet van afkomen, want ik ben heel trots op, nogmaals heel trots op wat we hebben neergezet. Om je Franse vriendschap even toe te lichten. Partir, set mourir, un peu. Sterft een stukje van jou met dit gebeuren? Ja, nou weet je, nee, ik bedoel, nee, ik denk dat hoe ik er gewoon naar terugkijk is het volgende. Heel tevreden. Het was een zwaar mandaat, dat hoort erbij. Je bent publiekelijk bezig, dus dan hoort het er ook bij dat dingen niet gemakkelijk gaan. Maar als het gaat om de persoonlijke toekomst, dan ga ik vooral ook zorgen dat ik alle onderwerpen die ik de afgelopen jaren heb behandeld, dat ik die ook op een andere manier ga inzetten. Dus ik word in ieder geval al gastonderzoeker, zogeheten visiting fellow noemen ze dat. Gastonderzoeker aan bekende universiteit in Amerika, Cornell University. Dus daar ga ik ook op het gebied van dwangarbeid blijven werken. Dus ik ben heel blij en het is heel eervol dat ik bij zo'n mooie bekende universiteit aan de slag ga. En wat ik daarnaast ga doen, dat weet ik nog niet. Maar ik zal wel internationaal actief blijven. Zullen we Samira hier lijfelijk zien een keer? De komende tijd? Ja, zeker. Ja, absoluut. Ik hoop dat ik dit najaar nog ruimte heb om nog even een aantal goede reizen te maken. En Bonaire zit natuurlijk in mijn hart. Dus ik kom zeker langs op Bonaire. Dat staat niet ter discussie. Nee. Het gaat je goed. Dank je. Dank u wel. Hartstikke bedankt. Het was een hartstikke leuke, interessante gesprek met jou. Dank u wel. En ik heb altijd erg genoten van onze gesprekken. Dank u wel. En ik hoop dat we elkaar snel zien op Bonaire. Dat was. Esse estava da Samira Rafaela com nossa conversar com Aue. Amanhã nós temos transmissão vivo e directo de Alexandra van Huffelen. Nós dama com a bisti bonita se da Baria cima dan Baria provavelmente nós no papel podemos também da despedir como secretária de Estado de BZK voor die Bonaire, pero também da candidato para Parlamento Europeu. Até amanhã, com Deus se poder. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. No lo olvida con lo que bocinha. Nunca, nunca, otra poquita. No lo olvida con lo que bocinha. Nunca, nunca, otra poquita. A mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante.